De brief aan de Hebreeërs, Haadstik 11. Wat is het leauwen? De verste grond van wat men hoopt, het bewijs van de dingen die men net zien kan. Omdat leauwen binnen de meesten uit oude tijden troch God mij ere neemt. Om twee leeuwen verstaan we dat de wraad mak is troch het spreken van God en dat zadwaande wat we zien kennen net ontstaan is uit wat we waarnemen kennen. Om te leeuwen had Abel een beter offer gebracht aan God als Kain. Troch dat leeuwen had er een tjoegenis van God gekregen dat er rechtvaardig weer, want God zelfs had zijn jefte goedkard. En daartroch spreekt er nog, al is er staan. Om te leeuwen is hij nog wijnomen zonder de deer te ondergaan. Hij wie net meer te vinden, omdat God hem wijnomen hier. Want we lezen van hem dat God gevolgheid in hem hier, jetter wijnomen waard. Zonder leeuwen bestiert het net om God gevolg te wezen. Dit ta God komt, mat leeuwen dat er bestiert, en dat er leenet wat het bij hem ziekje. Om te leeuwen had Noach een Warskôging van God gekregen oer wat nog net te zien weer. Hij had in heilig ontzag een ark gebouwd om zijn huishouding te redden. Troch dat leeuwen had er de wraad veroordelen en had er zelfs deel gekregen aan de geruchtigheid die het leeuwen meebrengt. Om te leeuwen had Abraham hartje wollen, doet de roppen waard om voort te gaan naar een plek dat er als erfelijk bezit krijgen zou. Hij is voortgegaan zonder dat er wist wat er belangen zou. Om te leeuwen had er hem naar wenjen zet in het land dat hem tas zijn weer, en dat weer voor hem een vreemd land. Hij had daar in tenten wennen, met Isaac en Jacob, die dezelfde belofte kregen hadden. Want hij zag uit naar de stad met de fundamenten, de stad die God zelfs ontworpen en bouwd had. Om te leeuwen kreeg er de kracht om bizarre zelfs ben te krijgen, al wienen ze daar te oud voor. Want hij wist dat er hem die te tas zijn hier vertrouwen kon. Daarom is er van één man, en dat van één die al zo oud weer dat er geen ben meer krijgen kon, een nijteam komen zo machtig als de sterren aan de hemel en als de zandkerels aan het strand van de zee, die net te tellen binnen. In het leeuwen binnen die alle jaren staan, zonder dat ze kriegen hebben wat haar tas zijn weer. Ze hebben dat alleenig van vieren zien en begroeten. Ze kwamen daarvoor uit dat ze op deze aarde net thuis wenen en hier maar voor een skoftje wennen. Dit zou zeggen, liet het duidelijk blikken dat ze ziekende binnen om een weerheid te laan. Als ze het land dat ze wijkwamen van de geest hadden hienen, dan hienen ze wel waarom gaan kennen. Maar haar herten ging eigenlijk uit naar een betterheid te laan, het hemelske. Daarom schaamde God hem er net voor en liet hem haar God nemen, want hij had voor haar een stad remaken. Om te leeuwen had Abraham doet er hefke wat Isaac offeren. Ja, hij die de belofte kregen hier, had zijn eenlingszoon offeren. En tjen hem weer zijn, alleenig Isaacs ben, zullen als dien nijteem yilde. Hij rekende daarop dat God zelfs besteed weer en wekje Isaac uit de deden op. Nou, daar had er hem bewezen van spreken, ek uit waarom kregen. Om te leeuwen had Isaac oer Jacob en Esau een zegen uitsprutsen, ek met het eeg op het takkomst. Om te leeuwen had Jacob, doet er in het sterrenlei, beide slannen van Jozef zegenen. Hij bidde God aan en leende daarbij op het uiteind van zijn stok. Om te leeuwen had Jozef, doet er stoor, al doeld op de uittocht van de Israëlieten en had er besteld joen oer zijn liek. Om te leeuwen hebben de ouden van Mozes hem 3 maanden lang verborgen houden, voordat er binnen weer, want ze zeggen dat het een mooi ben weer en ze wienen net bang om tegen het bevel van de koning in te gaan. Om te leeuwen had Mozes doet er grut worden weer weigeren om voor een zoon van Farao's dochter terug te gaan. Hij wil liever met Gods volk min behandelen worden
als het ervoor een skofje goed van nemen en zondigje. Hier achter de smaad zat Christus die ondergeen had, groter rijkdom als de schatten van Egypte, want hij hier de komende belening verregen. Om te leeuwen had er Egypte verlitten en joeg neer om een griemen van de koning, want hij had de hoek, als zeger de onschendelijke. Om te leeuwen had er het peers gehouden en zwargen voor het bestrikken van de doorposten met het bloed dat de verjeringel net aan haar eerstlingszwannen komen zou. Om te leeuwen binnen de Israëlieten troch de Rode Zee gingen als oer droeg laan. Doet de Egypteners dat ook bezochten, binnen ze troch het wetter verzwolgen. Om de Israëlieten leeuwden binnen de moorden van Jericho omvallen, nadat ze der 7 dagen lang omheen het tuin wienen. Om ze leeuwden is Rahab de hoer net met de onleeuwigen omkomen, met ze de spionnen gastvrij in een huis helle hier. En wat zal ik nog meer zeggen? Ik heb het net ontierd om te vertellen van Gideon, Barak, Simson, Jefta, David en Samuel en de profeten. Die hebben troch het leeuwen koninkrijken overwon, geruchtigheid dienen en kriegen wat God hart tas zijn hier. Ze hebben leeuwen de bek stoppen, gleune fjorden dwest, binnen aan het scherp van het zwart ontkomen. Ze wienen zwak, maar binnen weer sterk worden. Ze waren machtig in de oorlog en hebben vreemde lekers weerom jagen. Vrouwje hebben haar deerden weerom kriegen, troch verriezenis uit de deur. Oren hebben haar aan de deerta martel gelitten en hebben de vrijheid aangeweest om een betere verriezenis te winnen. Weeroren moesten bespotting en gieseling verdworjen, boeiens en opsluiting. Ze binnen stenige, met stwaaszagen, deerden met het zwart. Ze hebben omroen in skippenvluizen en geitenvellen, huikerig, vervolgen en mishandelen. Ze wienen te goed voor deze wraad. Ze hebben omzwolken in woestijnen en op bergen en hadden ta in spelonken en holen in de groen. Die worden alle jaren troch haar leeuwen met ere neemt. Doch hebben ze nog net kregen wat haar tas zijn weer. God hier namelijk met us wat betters voor. Hij woer net dat ze zonder us dat het hoogste doel komen zonen. Haadstik 12. We hebben zo'n macht getuigen om us heen. Daarom moeten we alles dat us hindert, aanlezen, benamen de zonde dat we zo makkelijk in vertier strijdje, en dan met standvastens de baan die voor us leidt uitredden. Had Jezus in het eer, die us leert en tot de volslijnens brengt op een wij van het leeuwen. De vreugde lei voor hem, maar in plaats had er het kruis op hem genomen en die konde net telt en had dan ook zit nomen aan de rechterhand van de troon van God. Denk dan aan hem, die zo volle tjenstaan van de zonders verneren woe. Jemme moeten de moed fjern net hingen litten en geen belies aan. Jemme hebben in jemme strijd in de zonde nog net zo vochten dat het bloed ernaar ging. En het is jemme vergeten hoe God jemme ontreest get en jem als zijn band zei: Mijn zoon ging net licht door de tucht van de Heer henne, maar liet ek als er jemme straft de moed fjern net hingen, want de Heer straft wat er leef had. Hij kastijdt elk die er als zoon aanneemt. Jemme moet dit als straf dan jemme beste dragen. God behandelt jemme als zijn ben. Want is er wel één zoon die nooit straft wordt, troch zijn heid? Alle ben krijgen haar part aan straf. Als jemme net straft worden, dan binnen jemme oerwendelingen en geen echte ben. Zo net, als us ierdske heiten u straften, wonen wie wel omliek. Zullen we us dan net namens de meer delgaan onder de heid van alle libben en zo het libben winnen? Want zij hebben us een kwadskoftje onder de tucht gaan en dat dienen ze naar haar beste witten. Maar hij dochter ta us best, dat we deel krijgen zonen aan zijn heiligens. Nou zit het met de straf zo. Op het stuit dat jou straft worden, is dat lang net noffelijk, jeder vertretelijk. Maar als jou daar troch vormen binnen, jouwt het op een doer, libben in vrede en gerechtigheid.
Daarom stek de leauwenhannen uit en zet de sloppe knibbels terug. Houd de rechte paden dat het kreupelen net uit het potje rekt, maar also leef beter maken wordt. Doch je me best om vrede te houden met alle mensen en ziek je de heiligens, want daar zonder zal net een de Heere zijn. Denk daarom dat net een de genede van God verspilt. Laat geen bitter tuig omheen zitten dat zuiver de hele gemeente met zijn vergif aanstekken zou. Net een mij onzedelijk of onverschillig wezen lik als Esau, die het voor 1 meal eten zijn recht als eerstlingszoon verkwanselen. Je me weten ommers dat er letter, doet er dochs aanspraak maken op zijn heid te zegen, aanstegeren waard. Hij heeft geen mogelijkheid om hemzelf te veroordelen, al zocht hij die met trennen. Want je me binnen net lik als Israël komen naar de berg Sinaï, een tastbare berg. Je have geen laagje vuur mee maken, geen tongerloften, neer een nacht en stormwind, geen klank van een trompet, geen stemme die zat dronen spreekt dat zie die het jaren smeekten, dus zo geen wut meer in haar zijn wilde. Het bevel, zelfs het best dat aan de berg roert maar steniger worden, konden ze ommers net verneren. En zo schrikkelijk weer wat ze zeggen, dat Mozes zei, ik tril je oer mijn hele leer van benauwdens. Maar je me binnenkomen naar de berg Sion en naar de stad van de levende God, het hemelske Jeruzalem met zijn 10.000 van engelen. Je me binnenkomen naar de feestelijke geerkomsten van eerstlingszwannen, die het opschreeuwen binnen in de hemel en bij God, die het ruchter is oer alle mensen, en bij de geesten van de rechtvaardigen die tot de volslijnens komen binnen. En naar Jezus, de middelaar van een nieuw testament, met zijn bloed dat sprinkelen is en dat van heger dingen spreekt als Abel. Denk er dan om dat je God dit spreekt net als tegen je, want als jij net ontkomen binnen, doet ze net hartje wonen naar hem, die het op ierde te haar spreekt, namens de minder zullen wie ontkomen als wie us aankeren van hem die het uit de hemel spreekt. Du had zijn stemme de ierde skodje litten. Nou likwijls had er tas zijn, nog 1 keer breng ik de ierde in onstuur en de hemel daarbij. Dat nog 1 keer wees naar de verhoring van de dingen die het wankel binnen. Dat is om het dingen die het net wankel je kennen beluwen te litten. Let dus dan dankbaar wezen om wie een koninkrijk krijgen dat net wankel je kent. En zo God aanbidden lik als hij het graag wil, met eerbied en ontzag. Want us God is een frettend vuur. Haadstik 3. Houd er net mee op elkaar als bronnen en zusters in Christus leef te hebben. Denk erom gastvrij te wezen, want daardoor hebben gewoon aan Engels onderdak joen, zonder dat ze het wisten. Denk om haar die in het tichthuis zitten, als wienen je zelfs in boeien slaan. Denk om haar die mishandelen worden, omdat je zelfs ook een lichaam hebben. Let het huwelijk bij alle keren in ere wezen en man en vrouw een waar trouw blijven, want dit onzedelijk libje en de trouw brekken, zal God zelfs oordelen. Lib je net als een die het voel op jild is. Wees tevreden met wat je me hebben. God zelfs had om me zijn, ik zal die nooit alleen litten. Ik ga nooit bij die wij. We kunnen daarom vol betrouwen zeggen, de Heer is mijn help. Ik zal net bang wezen. Wat kunnen mensen mij doen? Vergeet je me voorgangers net, die je me het woord van God bracht hebben. Houd voor eigen hoe het haar leven aanrent. Neem haar leeuwen als voorbeeld. Jezus Christus is juster en Jood dezelfde en in der eeuwigheid. Let je me net op het doel brengen troch allerhande vreemde leringen, want het is goed dat het hart sterk maken wordt troch de genede van God, en net troch regels oer eten. Wat het daarin ziekje hebben daar niet mee bedijd. We hebben een altaar dat de tjeners van de tente neffens rocht net van eten maaien. Want de heilige priester brengt het bloed van de offerbeesten in het heiligdom om de zonden te vermoedzoenen. Maar de lichaams worden verbrand buiten het legerkamp.
Daarom had ook Jezus buiten de staatspoorten lid, om het volk met zijn eigen bloed te heiligen. Laat us dan naar hem gaan, buiten het legerkamp, en zijn smaad meedragen. Want wie hebben hier net een staat die bloedt, maar wie ziet je alweer aan de staat van de toekomst. Laat us daarom troch Jezus aan wij us lof als offer brengen aan God, te witten de hulde van lippen die voor hem uitkomen. Vergeet net om goed te doen en mij elkaar te parten, want dat binnen de offers die God aanstaan. Harkje naar je voorgangers en jou jem onder haar del. Want zij staan nacht en dag nooit van je heil om ze daar rekenschap van Jan moeten. Zorg je dat ze dat met blijdschap doen mee en net als zuchtende wij, want dat zou je geen vertuten doen. Bid voor us. Wie binnen er wist van dat we een zuiver gewissen hebben, want wie bezieken us in alle dingen tot deugd aan te stellen. Namens de meer vraag ik je om voor mij te bidden, dat ik namens de jeder aan je weer omjoen wilde mij. De God die het vrede jouwt, had us Heer Jezus uit de deerden weerombracht, de hoeder van de schip, die grut is troch zijn deer, dat er een eeuwig verboen mij verzegelen had. Maar die God je me in staat stellen tot alle goeds, om te doen wat hij wil en in us werkje wat hem aansteert, troch Jezus Christus. Aan hem mij de glorie wijzen in der eeuwigheid. Amen. Ik vraag je mijn broeren, neem dit woord van vermanning goed op, want het is maar een korte brief die ik je stuur. Je moet weten dat uw broer Timotheus loslitten is. Zo gauw er komt, zal ik mij hem je opzieken. Doch de groetenis aan al je leiders en alle mij christenen. De bronnen uit Italië doen je de groetenis. Mij de genede, mij je alle jaren wijzen.